Welkom in Marta's atelier. Onlangs kocht ik mij deze doos pastel van het merk Bruinzeel, 48 stuks. Ik heb hiervoor €54,79 betaald, dus ik vond dat nogal een goede prijs voor 48 pastelpotloden. Als ik nu dit karton hier omdraai, dan zie je alle kleuren die deze doos hier bevat. En wat zeggen ze nu zelf over deze pastelpotloden? Dat het superieure pastelpotloden zijn natuurlijk. En er is een perfecte onderlinge afstemming tussen de kleuren en de kleurkern. Er is een goede kleurafgifte. Het zijn hoogwaardige kleurpigmenten. Ze zijn onderling te mengen en ze zijn aquarelleerbaar. Ze zijn ook los te verkrijgen in 48 kleuren, wat natuurlijk ook zeer goed is. Want sommige kleuren gebruik je meer dan andere. En als je dan kan aanvullen met de kleur wat je heel veel gebruikt, is dat wel een pluspunt natuurlijk. Maar van ieder merk is het wel zo dat je de set kan aanvullen met aparte potloden. Dan heb ik ook nog wat extra opzoekingswerk gedaan naar deze pastelpotloden. En wat zeggen ze er nog meer over dat ze glutenvrij zijn? Ja, dat is goed, denk ik. Ze zijn met zorg vervaardigd uit verantwoord verkregen hout. Ze zijn dubbel gelijmd, zodat ze extra sterk zijn en de kans dat de kleurkern breekt, wanneer de potlood natuurlijk op de grond valt, dat is minimaal. Dus voor mij is dat wel een heel goeie, want mijn potloden vallen heel dikwijls op de grond. Dus voor mij is dat wel een pluspunt. Dus dit voorkomt dan ook gebroken punten en zorgt ervoor dat je het potlood amper hoeft te slijpen. Oké. Dus dat is wat ze over deze pastelpotloden zelf zeggen. Ze zitten mooi verpakt. Zoals je kunt zien. En er zijn 4 lades. Dus zoals je kunt zien, je hebt heel wat kleuren in deze doos. Dus je hebt een hele reeks groenen, bruinen en dit zijn hier neutralen. En dit vind ik wel heel interessant, want dit vind je niet zo heel erg veel in sets. En dan heb je ook nog, ja, hier blauw, blauw, blauw. Dus je hebt een hele range aan blauw. Rode. Rode heb je niet zoveel. Wel heb je ook een range aan gelen. Dus je hebt echt wel heel wat variatie in deze doos. Als ik nu eventjes deze potloden uitprobeer. Dus er wordt gezegd dat ze heel goed mengen. We gaan eens zien. En inderdaad, ze mengen goed. Zoals je kunt zien. Ze zijn tamelijk zacht. Maar als je er een
puntje aanscherpt, kan je toch wel fijne lijntjes verkrijgen. Als ik dat nu vergelijk met een Caran d'Ache, dan is Caran d'Ache nog een ietsje zachter. Maar die Caran d'Ache, dat heb ik opgezocht, voor 40 stuks betaal je ongeveer een €162. Dus qua prijs is er een heel groot verschil tussen deze bruinzeel en Caran d'Ache. Het is maar wat je ervoor wil betalen natuurlijk. Hier heb ik nog een Derwent pastel. En Derwent pastel, hier voor 36 stuks betaal je €64,95. Nu, ik heb gezien dat naar gelang de website waar ze verkocht worden, kan de prijs nogal verschillen. Dus doe goed jullie opzoekingswerk. Dit is hier een Daler Rowney. En ik vind, als ik ze vergelijk, deze hier, deze bruinzeel, met de 3 andere merken, dat ze echt wel zeer goed zijn qua kwaliteit. Dus prijs-kwaliteit zou ik zeker aanraden van deze aan te kopen. Want de anderen zijn allemaal een heel stuk duurder. Er werd ook gezegd dat je ze kan aquarelleren. Dus we gaan eens zien. Een rood appeltje. En we gaan eens kijken. Om een beetje variatie in te brengen. En dan misschien nog een schaduw. Ziezo. Je kan ze inderdaad met water bewerken. Als ik dit nu laat drogen, of we gaan eens zien, als je daar in werkt als je papier nat is, oké, dan gaat het wel zeer goed. Je ziet, het geeft echt wel heel veel pigment af. Dus ja, je kan ze inderdaad met water gebruiken. Dus beste mensen, dit was wat uitleg over deze pastelpotloden van Bruinzeel. Prijs-kwaliteit vind ik ze echt zeer, zeer goed. Hopelijk vonden jullie deze uitleg interessant en tot in een volgende. Dag!